Ruim 190 basketballers kwamen zaterdag naar de Wetteling. Jumper 76 bestaat namelijk 50 jaar en organiseerde daarom een speciaal 3x3 toernooi. 3 tegen 3 basketbal is een andere variant van 5 tegen 5 basketbal. Ook wel straatbasketbal genoemd. En dat zie je hier achter mij gebeuren op dit moment. En waarom is voor dit toernooi gekozen? Nou, straatbasketbal, misschien kent men wel Wurtie de Jong, Parijs, Olympisch goud. Super populair onder de jeugd. En ook wel misschien de toekomst van het basketbal. En het is laagdrempelig, snel. Je speelt met 3 spelers in plaats met 5. Op 1 basket met een andere bal. En ja, voor kinderen, maar ook voor ouderen is het gewoon een nieuwe vorm van basketbal. En ja, gewoon super vet. En zie je dan ook dat die vorm populairder is? Ja, de traditionele sport 5 tegen 5 is nog steeds aanwezig natuurlijk. Want dit wordt met name buiten op een veldje gespeeld. Maar vandaag doen we dit hier binnen op 6 velden met meer dan 180 deelnemers uit heel Zuidoost-Nederland. Dus we zijn super content met het animo. Ik denk ook dat veel vrijwilligers vandaag hebben gezien van hey, dit heeft toekomst. Ook voor nieuwe kinderen aan de basketballen te krijgen. Dus niet alleen hier achter mij, ook in de kantine met allemaal side events. Dus je kunt lekker gamen, je kunt arcadespellen doen, je kunt een basketbalfilm kijken. Dus ja, wie weet, misschien tot volgend jaar. 50 jaar Jumper 76, hoe gaat het nou met de club? Ja, de club bloeit. We hebben ook nog wachtlijsten, dus we kunnen niet iedereen kwijt. Maar zaak om dat op te gaan pakken en zorgen dat iedereen kan komen basketballen. En Venray in de spotlight te zetten. Onder andere voor dit toernooi vandaag. Als je nou terugkijkt op die 50 jaar Jumper 76, wat is nou jouw mooiste herinnering hier aan de club? Ja, zelf heb ik natuurlijk ook gespeeld in de jeugd. En toen speelden we echt hoofdklasse basketbal door heel Zuidoost-Nederland. We hebben zelf ook wedstrijden georganiseerd waar we heel veel toeschouwers hadden uitgenodigd. Dus volle tribunes, spandoeken, toeters, alles erop en eraan. Ja, dat zijn nog steeds mooie momenten om op terug te kijken. Het eerste team van Jumper 76 sloot de competitie als derde af, waarmee het jubileumseizoen er bijna op zit. Want op 30 mei is er nog een jubileumdag. Dus iedereen is ook welkom dan te komen kijken. En speciaal oud-leden, maar ook bestaande leden, om het seizoen mooi af te sluiten.